Wien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Het is weer het seizoen van power en kracht. We steken weer de koppen bij elkaar. Na wekenlang zweten is het zover. Mijn crossauto is eindelijk klaar. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Joert met mij een bijzondere gast onder de tafel hier vanuit het Omroep Friesland Café. Hij mailde mij, zegt, goh, ik had een leuke nieuwe plan en daar wil ik nog wel even wat over vertellen. Hij is al vaak de gast geweest, ik tegeer met zijn band, maar ik ben solo trouwens. Ik had door Joram Dijkstra, oftewel Joop Obama, vaak apart met zijn band The Presidents. Draait intussen alweer een peer hier mij zorgelijk te vinden op zaal, op festivals en aardig fanatiek. En ik denk, nou, dan mag ik maar even welkom. Leuk dat je best welkom. Ja, nou, superleuk dat het hier is. Ja. Hoe is het? Ja, goed. Ja, zeker. Wat dacht ik? Ja, nee, prima. Ja, dat absoluut. ik vrij word. Ja. Ik ben graag op muziek lullen en ik ga die graag te gast. Dus, Ja, dus tof dat je weer eens even te treffen, jongen. Ja, druk bij mij eigenlijk. Nou, van alles en nog wat. Maar ik ben vooral heel druk bezig met mijn nieuwe werk qua de nieuwe setlijst. Nou, een nieuwe cover set. Want ja, daar draait het natuurlijk een beetje om. En een nieuwe lachtshow en dat soort werk. Echt gewoon kleermaatjes van 2023, zeg maar. En ja, daar hebben we een feest, zetten we daar een feest om het te testen voor uzelf. Dus ja, daar ben we er ook mee bezig. Ja, wanneer is het feest? Om voort maar even... Kom we fit. ja, dan komt er straks een bron, maar dan maak je voor even reclame. Nee, maken. maar 18 december. Kijk. In Dorpshuis de Nijenhaven in Lollum. Ja. Kijk, now we're talking. De beste woorden te gast, we gaan muziek draaien. En ja, we broeken het een beetje als een soort portret even van een persoon te schetsen. Ja. Dat lijkt mij wel leuk, maar dan is weer de Joop Obama. Maar waar kwam Joop Obama eigenlijk bij? Ja, dat is wel een lang verhaal. Of lang, maar... Nou, we hadden Joop alleen tijd. Ja, dat dacht ik al. Ja, nee, ik mag graag keertsen. En er heeft al één keer in het jaar een keerswedstrijd. Dat is een wilde partij. En dan mag iedereen in de morgen, dan mag ik zelf bepalen maar wie het keert. Een soort zwarte cross. Ja, maar dan op keersen, ja, de kippertjespartij in Weensum, ja. Ja, er ben wel meer, hè, maar die denken wij altijd in. En hier we alle jaar ons opjoen met een aparte naam, zeg maar. Ik wie Joop Obama, mijn maat, die wie Brutus Kickstart. En mijn oormaat wie Smiegel de Lady. Komt daar een beetje bij Radio NL, waar die hier op een gegeven moment iets met Joop Obama. En die verhaaltjes daarover. Of Joop Obama, Sandra Obama, maar klaar. En dat hier we dus ik op shirtjes drukt. En die komen we daar aan aanheffen zelf. En dat shirtje, dat heb ik letters aan naar de kate. En daar speel ik wel eens wat gitaar. En vaar ik helemaal eigenlijk op het podium stond. En die man zei, nou jongen, maar dan moest het podium op. En die artiest namen we Joop Obama. Nou, ik zei, dat is best. Maar ja, toen maar de cd-presentatie van Johannes Riepma. Die zei je mij van, speelst ook een pinonkes? Want er is ik een boekingskantoor. En misschien vindt hij dat wel leuk, nou. Maar dat moest wel onder de namen. Dus toen was het Joop Obama. En een paar weken later kon ik er net meer houden, zeg maar. Nou, zo. Maar het was ik voor het serieus dus. Dat was heel kwaad, ja. En een paar even later een eigen single. Dus ja, daar komt het waai. Ja. En de muziekliefhebberij? Want ik neem aan dat ieder wil jij er wie al? Ja, zeker. Zeker. Mijn mam, die zit bij het korps. Die speelt het euphonium. Ben ik wel goed zeggen. En uw hart die is maar heel graag jongen. Die hopen dat er heel muzikaal wezen mocht, maar dat valt wat af. Hij luistert, dus dat is zo. Maar ik weet hier heel graag een instrument spelen, maar die kent dat net. Dus hij het wel heel erg gestimuleerd om dat voor mij te doen. Dus ik heb 3 diploma's voor trombone en ik heb altijd bij het kar spelen. Maar op een gegeven moment weer wat ouder en dan is trombone natuurlijk net cool. Nee. Dus dan keep je een gitaar en dan ging je zelf wat gitaar leren. Ja. Want had je nog een boom met het korps? Of weer dat gewoon dat weer in jeugd is maar? Ja, ik net per se meer een boom, maar nee. Ja, als ik onweer denk dan wie het wel mooi. En mijn mam die zit er nog, dus als ze wat hebben dan komt wat shit. Maar ik zit er net meer bij, nee. Wat mooi tijd hoor. Ja, absoluut. Ja. Maar op dat moment misschien no wol. Dat is maar meer dat ding. Als je wat ouder wordt, dan denk je van, god, wie toen wel mooi.
Alleen nog op dat moment misschien minder. Omdat het natuurlijk net... Ja, dat wie net hip, dat wie net cool. Nou, had je op trombone op karp ziet, ja, dat woon je net. Nee. En nou, natuurlijk is dat prachtig. Ik Ines naaiste nummer, net zo moeilijk, speel ik zelf de trombone in. Partij. Ja, wordt nog een beetje of niet? Nee, totaal net. Nee. Maar dat maakt het niks, maar het stiet er wel op. Daar gaat het om. Gewoon 20 keer naaien of zo. hè? Ja, nou zo ongeveer, ja. Want hij is ooit droomd over een bestaan in de muziek. Ik bedoel, het is net in hoofd bestaan. Nee. Maar hij het altijd wel redelijk serieus oppakt. En dan was het nog serieuzer oppakken. Dus Ja, je komt even absoluut. voor mij een show. En er komen boekingen, er komt wat yield bij te zien, et cetera, et cetera. Dus dan ben je eigenlijk best wel professioneel bezig. Ja, nou ja, zeker. Maar dat op een gegeven moment, dan muttelt ik wel, denk ik. Als je wat willen, dan muttelt ik wel wat serieuzer. Ja. Nou ja, dan is het in de hobby-sfeer horen. Jawel, maar ja, kleren. Ik violin heb ik nooit ervan droomd om ervan te leven. Zeg maar. Nou, mijn werk wat ik nodig is, mijn hobby. En daar droomde ik altijd van. En ja, dan kom je op het podium te staan. Dat is volle mooi natuurlijk. Dus ja, als de kans bestaat dat ik ervan leven kan, dan zeker. Wat doe je eigenlijk? Kraammachinist. Kraanmachinist. Ja, dat is mooi werk. Ja, dat is prachtig mooi. Ja, nee, ik had het niet in. Dus ik weet wat Ja, ja. Ik ga ooit in de wegenbouw werken. Geweldig. Bist je bij de leenwerker of zo? Of bij de boeren nog Ik een zit paar? nu bij een baggerbedrijf. Een baggerbedrijf. Ja. Ze is dan op bevalt heel wetter? best. Ik wel, ja. Op ponton wel. En Ja, op bedoel ik. schip Ik zie ze wel eens varen en dan hadden ze de kraan op het ponton te staan. Ja, en kraanschepen heb ik. En nou, ik zit nu op een kant aan, maar ja, dat is superleuk. Ja. Zo zei je elke dag hetzelfde, maar dat helemaal net. Best altijd in de natuur. Ja, daarom. Er is Ik geen zit klus nou meer in hetzelfde. het bos. In het bos. Dus daar is ik beter. Ja, nee, maar hartstikke best. Altijd boeten, ja. Dat wie ik wat ik woest ben. Nou, Ja. boeten wezen. En kraanmachinist. Wie dat echt de droom of net? Ja, nee, zeker. Ja? Ja. Mijn broer, of mijn omke die hier in Leemdero. En mijn broer werkt bij Leemdero. Ja. En ja, ik wie altijd of daar of bij een boer in het dorp. En ja, kleren. Dan krijg je daar jokt om helemaal machines te werken. Hoe zit het je werk met de kraan? Want ik ben old school, dus het wil alleen nog Ja. gewoon ouderwets. Wel mooie machines toen al trouwens, ja, maar ik mag zeggen. In hoeverre spelen computers en de hele automatisering al een rol in die werk eigenlijk? Nou, wel een soort, denk ik. Ik had zelf net op elkaar, maar op uw skip, daar werken ze met GPS. Hè? Zeker omdat wij onder wetten werken. Ja, Sjors net was dorst, hè? Nee. Er is een groot scherm in de kraan en daar staat dan... daar is juist eigenlijk gewoon een afbeelding van die kraan. En er is juist onderin een lijn daar tot Safie must. En dan staat er op een gegeven moment van... het must naar 10 centimeter. Nou ja, dan staat op een oorscherm staat weer een kaart van boven nou. Ja. En dat het aan de green is het goed. En als het rood is, is het diep. En als het blauw is, is het dieper. En ja, dat komt heel bashin. Het is volle... Ja, complexer dan dat het vroeger weer, denk ik, ja. Wat denk je? En vrij fantaserie, hè? Hoe de vierde takken zo'n kraan ooit verrobotiseerd wordt. Ja, is er wel. Ieder al. Dat is er al, denk ik. Ja. Hè? Zit meestal... nou... Hij rijdt hem net zelf nog. Maar het is nou wel zo dat thuis zitten kist. Dat bestiet. Just hier net, maar en dan... Nee, maar goed, en hoe de ontwikkelingen... Dat thuis zit en dan stiet die kraan ergens in de Sahara en die is daar aan het draaien. Ja. Alles wat hier doet, gebeurt daar. Ja. En de hersen word ik al, dat is de... Nou, er zitten 2 hendels in, er zitten allerlei functies op, maar die GPS... Kist al zelf onsturen wat dat ding dwam moet. Dus dan hoeft maar in je hendel te loeken en dan maakt het er precies wat op die GPS. staat. Nou ja, daar zie ik eerst om te denken. Ja. Dat op locatie, dat is bijna een soort drone gevoel. Ja, inderdaad, jou ja. Maar ik dacht jij er inderdaad als zei van nou, ik doe in je handeling. Ja, en maar die hij- kraan doet het draaien van mij Klopt, tegelijk ja, of zo. klopt. Dat bestaat al, ja. Ja. Maar dat is nog net in die... Heb ik net. dat is nee. toch net in die Nee. kranen net, nee. Maar ja, Claire, je moet eerst je moet wel weten hoe het werkt, no? Dus je moet eerst maar... Ja, nee, het is hoornwerk, maar je bent nog jong. Ja, daarom. En als het net 100% in de muziek is en de blues dit werkt wel, dan is dat Op een gegeven moment kom je daar zeker mooi. zo'n kwestie van tijd wijze, denkst. Ja, sowieso. Ja. Ja, maar het wordt al broekt. Alleen, zul je eerst maar eens naar de CO2, hè, elektrisch, dat is ik weer zoiets. Rest hoe al met die werk, of tenminste die baas dan, zien dat hele stikstofprobleem hoor, of niet? Ja, stikstof minder. Maar wel CO2 en PFAS.
Ik weet niet of daar wat van maken heeft. Ja, dat zit overal. Ja, daarom. Maar dat is voor u wel heel belangrijk. Nou, En in welk opzicht Rinstedt zijn nuances, maar? nou ja, mijn oude voer. Dus wij zijn aan het baggeren in die bagger. Wij zijn nou bij wie spreken in oude Maremonnegang. Het kan best zijn dat de oude set, wat wij daar uitvoeren, dat nou midden meer helemaal moet. Omdat ze daar maar PFAS is of maar orenstoffen. Nou, dat moest. Zijn nou een rieden, zeg maar. Nou, en daar misschien wat dat dan weer kost aan CO2. Dus ja, daar valt wel wat de hel in nog, denk ik. Het is echt omzetten, hè? In alles maar we ze staren zo denken. PFAS, stikstof, Ja. CO2, dit, dat. Het is niks samen weer even. Hoeveel- Nog even dwars. Doe je nog diesel in de kraan, denk ik. Ja. Ja, ook een Wel kwestie. blauw. Blauwe diesel. Ja. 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 Dat is wel beter dan de... Dan de witte diesel. Ja. Ja, klopt. Ja, maar ik dat maar aan weer oors, denk ik, hè? Ja, dat is helaas wel weer elektrisch worden. Ja. Ja. En ze zijn er al, ja. Ja. De echte goede kraan, soort kind, ja, dan was het een best accu, maar ja. Ja, ze zijn er al. Aan de andere Ja. kant op meer kraan zit ik met productiegewicht, hè? Dus dat gewicht mag toch haar. Ja, het is er al en het werkt. Ja. Alleen nog, ja, het is nog net goed genoeg terugdacht, vind ik. Nee. Zeg maar nou, als nou een mobiele kraan is, die riet 35, 40, denk ik. Nou, en Sam die riet 24, maar als er is, dan is er wel nog 2 uur of 3 uur, dan is er leeg. En Ja. als het op werk zelfs is, kan het 8 uur draaien. Maar ja, dan moet wel weer stroom hebben op die putwedstrijd. Maar goed, het is maar naar het begin dus. Ja, En hoe het zien hier, denk ik, al weer weg zitten, dan we misschien wel een heel ander verhaal. ja, hè? sowieso, ja. Ja, het gaat al je Maar snel. dan weet ik er niks meer van, want dan ben ik bekend met de muziek. Daar gaan we op praten. Hartstikke mooi. Leuk om even te jaren was de dorst en hoe dat zit met de ontwikkelings. We hebben mij een plaat vandaag, een opname. Together met de Presidents en de Autocross. Ja. Hoe kwam je... Ja, het let voor de hoorn. Hoe kwam je erop? Ja. Best de Autocross mandje of net? Nou, ik proberen, ja. Maar ik ben net zo heel erg technisch. Ik hou wel van auto's. Maar ja, op een gegeven moment zou maat maar met mijn crossauto hebben. Ik zou, dat is best. Ik zou, ik heb een crossauto. En dat wie krijgt dat in de periode dat ik wat met de muziek begon. Dus ja, dat wie dan door de weekend sleutelen onder die auto en oefening voor een optreden. Ja, en dan op een gegeven moment heeft die crossauto op de baan en er in de eerste bocht was eruit teken en die hele auto is toteloos. Ja, dat is wel. Nou ja, dan is het beter maar muziek maatje, dat is wat mooi. Dus ik zou in een maatje er maar een fastkoer. Ja, Autocross. Ja. Ja. En toch had het iets, hè? Dat hele wereldje van de Autocross hier in Friesland. Ja, zeker. Het zwerken, de hele ja, ik mag zaterdag. graag de hinnen gaan. Ja. Nou, hij blijft huis gaan, ja. Het sleutelen en inderdaad, patatje, bierke erbij. Ja, zeker, ja. Ja. Het goede leven. Goed. Dat draait nog het begin. Straks draaien we nog even wat van Joop Obama, The Presidents. Ja, Prachtige ja. titel, mooie naam trouwens. Maar we beginnen eerst naar een orenband, Volbeat. Ja, Ja, een stevige rock. zeker. Dat zei ik echt wel iets hoe die smaakt of net? Ja. Ja, zeker wel, ja. Ik vind Volbeat, Goeie band, gewoon. ja, vind ik wel, ja. Dat wie tot een periode de enige band waar geld vroeger is. Maar alleen nog krijgen we misschien wat meer, ja, hoe moet ik het zeggen? Liefhebberij voor de oren soort muziek. Maar toen op dat moment wel, ja. Dus daar maak ik een versie van Volbeat erbij. Ik Was denk je nou, vaak live zien of net? ja, ik denk wel 6 keer, denk ik. Oké, ja. Ja, Live liep ik goed als op een plaat of net? ja, beter. Vind ik wel, ja. Kist u als muzikant normaal naar zijn band zien als het op een concert bent? Of eerst ik te loeren van wat Ja, doet die, 100%, wat doet die ja. zanger, wat doet die gitarist, hoe klinkt het, Ja, et ik denk cetera? iedereen, ja. Ja. Ja, dat denk ik wel. Maar ik ben het bij Volbeat, als het een opname is live, vind ik net mooi. Ik ben net waarom. Maar hij had een bepaalde frequentie in zijn stem, denk ik, dat het net mooi is als het op een telefoon of zo opneemt. Dan denk ik, ik maak een mooi filmpje van thuis en dan just het weer waarom en dan klinkt het nergens naar. Terwijl als het artiest, ja, dat is een ervaring bij hun. Ja, vind ik wel. Prachtig, ja. Begin draaien, Volbeat. En de favoriete, of een van de favoriete nummers van die, denk ik, of net? Ja, dit is wel een favorietje. Maar even leuk om te zeggen. Want ja, er zijn een heel soort nummers natuurlijk. Dus dosage van me zijn 4 nummers betekenen. Ja, horrorvraag, hè? Ja, kutvraag, ja. Mag ik het zeggen? Ja. Dat mag ik zeggen. Maar dit is een cover van Young the Giant, volgens mij. Maar dat maakt niks. Ik vind het gewoon een vette plaats dat hun hem door. Dus komt ie.
lekkere plaat. Volbeat en My Body. Het is die opleiding van mijn gast van Joert. Joop Obama is in artiestennaam en had al even uitleggen hoe hij daar rond kwam. Hij meldde mij, ik ben weer met nieuwe plannen bezig, nieuwe energie. Daar gaan we straks ook nog wijdwijdig op praten. Maar je weet, dit programma ben ik ook een beetje nieuwsgierig hoe dat al je kwam is. Want je doet haast een beetje klassiek Frieske plattelands opvoeding. Mag ik het zo wat zeggen? Ja, zeker, ja. Ja. Daar ben ik, krijg ik al dat je nou vroeger zegt hoe mooi dat vroeger weer, maar daar ben ik wel heel trots op, ja. Beetje traditioneel tussen de boeren in zeker, een soepkeet. Ja, ik. Ja, hè? Ja, zeker. Wij winnen altijd boeten, ja. Altijd boeten. Ja. Ja, en nou nog, uiteindelijk dan. Ja. Als toen muziek, wat stiet er thuis op bij hem? Nou, Mem zit in het korps. ja, mensen op korps. Hij droomde van een zangcarrière Ja, die er net ja, kwam. ja. Maar als die de radio aan, waren de Altijd plaat? onder Friesland wel. Altijd. Dus Ja. pro Friestalige muziek. Nou, dat is... Ik. Ja, maar ja. Altijd de radio was zoiets onder Friesland. Ja. En het hard alleen nog thuis weer dan... dan ging Marco Borsato keilen het on. Of de Phantom of the Opera of zo. Nou, de Beatles vindt het mooi. Ja. Oké. Dus dat wel een beetje Heel die, veelzijdig. ja, een beetje de soundtrack van die jeugd is dat wel wat. Ja, maar dat heb ik eigenlijk net echt. Daarom zit ik hier nou, ik ried hierheen en die 4 noemers en ik denk, ja, maar ik heb net een bepaald noemer wat ik een herinnering om heb, denk ik. Nee. Ja, de Phantom of the Opera, dat weet ik wel. Die ging dan heel loerd door huis, geloerd zet in een huis en dan het hele huis trillen droegen we. Hoor. Dat herinner ik wel, maar nou, ik heb net echt een soundtrack van vroeger, denk ik. Nou nee, we was enthousiast en was het inkomst in de jeugd. Ja, nou ja, dat, denk ik. Want die soepkeet, werd hier hem daar op te staan? Nou, als we graag dat het zo is, wat wij hier een piratenzender. En dus dat soort muziek. Maar ik Volbeat en Elvis wel en Johnny Cash wel en eigenlijk van alles wel. Ja. Maar ik wil de hardstyle en zo, hè. Ja, maar maakt het bij u eigenlijk niks uit. Groep jongens, meisjes al of vrouwen, wie het gemengd? Gewoon een beetje gemengd, ja. Maar dat kwam ik in, wij komen uit een Liedsdwarp. Dus wij zitten in de groep, zeg maar, die naar de middelbare school ging. Nou, was bij met z'n zaaien. Dus ja, 3 jongens en 3 famkes. En dat wie ik de leeftijd, zeg maar. Uw leeftijdsgroep. Dus ja, en dan op een gegeven moment komen er uit de oren dwarp mee. Op een middelbare school komt ze de hondje in. Maar ja, dan bloost daar een beetje in eigen krieten. Dus het wienen altijd net zo soort. Dus het wie altijd gemengd. Ja. Wij boaten vroeger, het wie nooit zo dat alleen maar jongens wien. Maar heel iets groepje dus. Friends for Life of net? Net al, ja. Nee. Nee, Maar soms groeit dat, hè? ik Dus- heb wel, ja, nee, maar zeker. Ik heb zeker 12 vrienden niet dat ik maar in de benen wil en die stuk nou, zo, ja. Zeker. Want middelbare school, waar zit? Eerst het maandencollege Balzet, 3 hier. En toen het Noordwindcollege in Snits. Oké. Omdat, ja, ze menen dat ik heel slim hier. Dus ik koe VWO dan. Maar dat wilde niks. Dus toen zoek GT dan, de MAVO van vroeger. En dat wou ik niks, want ik zeg meer de boeten dan dat ik in het boek zeg. En dus Kort, toen moest ik... klein spanningsboogje. ja, ik heb een hele slechte concentratie. Achteraan misschien wel ADD. Maar ja, toen werden we de overal een sticker op plakt. En toen ben ik gewoon gaan naar de squallen en shimmer even. Maar Hast je vrede mee? Of hast nou al zoiets van, goh, ik ben trots studeerd, ik maar... nee, want ik dacht... Ik heb wel HBO dan wel, of dat machinistenschap is gewoon, dat maakt die zo happy. En die muzikanten besteden. Ik ben nou wel blij, ja. Ik heb geen speed, maar wat dat ik net trolleerd heb. Want ik heb een geweldig mooie jeugd gehad. Ik trok de squallen, zeg maar. Trok dat ik zo weinig dier. ja, dat was zo. Ik bedoel, ik ben op BK anderen. Nou, haast het leegste niveau, denk ik. Maar ik in wereldvrije tijd. En daar trok, ik ben heel soort leerd. Ik ben gewoon aan het werk. Ik ben met die begonnen met werken en ik ken nou altijd nog terug. Hoe best het te kan trouwens in dat werk? Ja, nou ja, bij mijn omke ben ik beginnen. Ja, maar altijd wat omhing je, zeg maar, of hast hem vregen, voor mij dat ik eens dwaan of net. Want om zo'n jong kerel op zijn kraam te zetten, dat is... Nou, maar dat was wel mooi, want ik begon natuurlijk te skimmen uitzien. Ja, en mijn broer werkte er al, dus ja, dan ga ik met mijn broer maar betrekken. En dan Korte lijntjes dus. Marcel was even een
Antje Rieden natuurlijk. En toen zei ik van, kan je wat poetsen? Want ja, dan, als je naar de keten gaat, dan moet ik centen maken, no? Hij zei, nou dat kan wel. En zo ben ik op die rol. Ja, mijn liedskrantie, nou ik werk eraan op sneus. En ik kwam meestal, die kwam zo'n helling van in de tuin. En dan stond een liedskrantie en daarmee laat ik dat aan. Mocht toen de karren laden of net? Ja, dat deed ik dan. Dat was mijn taak. Meestal kwam ik bij me van, ik moet wat zongen en nou, dat regel ik dan. Maar op een gegeven moment wie die kraan, dat liedskrantie vet. Dus ik naar boven, naar kantoor. Ik zei, er is ik hier op zongen. Hij zei, ja, is die dan een kraan? Ja, maar ik zei, die lied zit er net. Nee, maar die grote werk op single league. Nou, zag ik ook dat. Dus ja, dan moesten die maar redden. Dan pakten ze die grote, maar nou ja, en zo. Aldoende leert men, hè. Had je de opleiding gewoon uiteindelijk? Ja, zeker. Draai hier. Ja, nou, ik toevallig hetzelfde werk hier en ik ben naar Greenswest per hier. En dat weer dan echt nog een opleiding, prototheorie ook, maar dat jij er bij die kraam, maar dat hast toen ook die in dus? Ja, ik heb 3 jaar werken leren in Hudderwijk. Ja, dus dat wie gewoon 8 weken in totaal in die in de squallen. Dus dan 8 weken werk ongeveer en dan 2 weken squallen. En dan weer 8 weken werk. En een protodwaan, hè, met het zijslaan, het is praktiekonderwijs. Ja. Zo'n kraam het echt in de vingers krijgen natuurlijk. Hè? Ja, had ik nou op squallen, dat wie daar een leuke tijd. Maar had ik zo wat ik daar nou per se leerd heb over het kraan draaien zelf, dat staat praktiek. Ja. Kleren theorie is soms wel makkelijk. Had je het wel hellen trouwens? Ja, dat wel. Ik loop die relatie met squal een beetje... Nee, maar dat was. Ja, dat is iets wat je interesseert, hè? Dus dat En dan wel. ja, dan was wel, hè, ja. Aardrijkskunde of zo, dat wel net, no? Nee. Hoe is dat met de muziek? Want ik bedoel, op een gegeven moment komt er een gitaar, denk ik. Ja, klopt, ja. Mijn maat, die een van de maten, wat ik dus nog steeds contact mee heb, die ging op een gegeven moment op gitaarles. En toen dacht ik van, dat is volle cooler als trombone. Dus toen zei ik ze, mam, ik wil ook een gitaar. Nou, mam wist dat er ergens in de familie een gitaar wezen moest. Dus die heb ik gekregen. Een akoestische? Ja, een Spaanse akoestische gitaar, ja. Ja, daar heb ik het op geleerd. Via YouTube. Had je dat zelf leerd? Ja, Autodidact dus. ja. Maar ik zou nog wel eens de les hebben, ja. Ja. Even de standaardgrepen, de trucjes, zeg maar. Ja, een beetje meer gevoel, denk ik. Als ik nou... als ik oren hoe mijn gitaar speel in jazz, maar dan is het van... ramst er maar wat op. Maar ja, misschien is dat ik wel de charme. Ja, grappig. Maar Ja. dat mag nog eens les komen dus. Maar, Ja, zeker, ja. Dat wie wel misschien wel beter geweest, ja. want ja, het is voornamelijk covers natuurlijk. Ja, Wat Jim Dogge, hè? ja. Maar eigen noemers? Nou, wat we hebben nou en we ben ik wel bezig. Ja. Dat is, ja... Hoe ontstonden die? Verschillend. Uw bassist, uw oude bassist, want die is nou, die is ophouden. Die wie heel erg bezig met eigen muziek en en uw drummer ik was, zeg maar, dus die kwam nou wel helemaal ideetjes. En nou ja, en op een gegeven moment zeiden we van, er moet nou een nieuwe noemer komen. En want elke keer dan heb je een ideetje en dan ging je tot de helft of zo. En dan wordt het moeilijk. Want de eerste 3 zinnen zijn heel makkelijk. Maar daarna, nou, hoe gist het verder? Ja, en hoe maken ze het? Oh, en hoe is het verhaal rond, meidje? Juist, ja. Ja. Dus toen hebben we op een gegeven moment gezegd van, we zijn met z'n vieren. Volgende week die komen we alle maar noemen van begin tot eind. Iedereen neemt zijn eigen plaat mee. Huiswerk. Ja, juist, ja. Doe er maar eens wat voor. En toen had iedereen wat meegenomen. En daar is uiteindelijk net zo moeilijk uitkomen. Eigenlijk wat een samenkomst van alle noemers. Dus ja, dat is wel grappig. Saai ontziet dat wat. Maar En dan soms maar dan zit je op een kraan en dan denk je niet van, hé, dat is leuk. En dan schroos dat op. Ja, Maar dan maar de studio in. dan met de studio in, ja. En dat is voor een prodomuzikant ook heel confronterend. Want dan moet Ja, het strak, nee, dan moet het op de tel, dan moet het mooi levelen worden. Ja, de eerste keer wie dat wel, of tenminste, ja, om jezelf dan weer rond te hebben. En dat is het. Wij is meer moeite met de gitaar of met de zang? Of gewoon Nou, ik vanzelf? speel Dat de ken ik nog. gitaar net, dat doe je hoor, man. Oh, dat is net op de opnames. Nee, maar ja, ik speel eigenlijk nog op het podium. Ja, soms wel noem ik hem, maar ik ben meer ontjong. Ja. Dus nee, dat doe de gitarist. Daar bemoei ik me net mee. Maar dan ben ik alsnog heel erg van, als hij een foutje maakt, dan kent dat nice. Maar ik zit er wel bij. Bij hun is het vaak dan, of tenminste vaak, maar ik ben wel meer een neuker soms. Nou ja, ik denk mijn opnames mat dat toch. Ja, is ik zo. Ja, dan gaat het ook om punten en de moet comma's. ik goed. Ja, maar Ja. goed, ja. Het is wel grappig misschien om te vertellen.
bij het eerste plaats. Ik weet niet hoe- als dat mooi, maar hien we de Fisker uit Snits. Zit een Noord in. En ik zong dat in. En als ik in de studio ben, dan zong ik net vals. Dat zou het hij en dat is weet ik van mezelf, maar dat is nooit vals net. En ik kon ook nooit begrijpen hoe het in je vals jongen kan. Want dat juist. Als het jongst en het is vals, als het ook in je vals jong is, dan denk je van... ah. Nou ja, Henk de Vrouw is een absoluut gehoor haast. Nou, oké, dan wist dan meer dan mij. Maar ik kwam hier op een gegeven moment in dat noemen en ik moest het opnemen en ik zong dat. En hij zei, ja, dat stik je meteen op naai, zei hij. Dat is net goed. Ik zei, oké, best. Dus op naai, nou niet goed. Ik zei, nou, luister. Dus luister. En inderdaad, zit de krekt een beetje onder. Dus toen ging ik van mijn gevoel de krek wat boven zong en toen weer goed. Dus toen dacht ik van, oké, dus zak is dus vals jongen. Die is het zelf gewoon net. Nee, en dat is beroemd. Dat hebben wij regelmatig in de studio ook. Ik steen er wel eens bij. Dan mensen de muziek op de monitor. En dan zit er in naast de show. En in de studio ook erbij staan is het oké. En dan ren ik de techniekruimte in. En dan zei hij, het is vals. Ja, juist, ja. En dan jij ik het weer om in de opnames. En dan is het inderdaad vals. Ja. Terwijl als ze stil staan is het goed. Dat is goed. Ja. Nou ja, dat leer je toch eerder als programmamaker. Van oké, ik moet dat altijd even checken. Voordat ik mensen voortgaan lid naar huis. Ja. Want, nou ja, we willen net graag naar huis te gaan met een fout opname. Nee. Dat vind ik zelf ook net leuk. Nee. Maar dat had me ook leren zet, ontdenken zet. Van ja, het is dus net absoluut. Nee. Plus dat sommige mensen gaan een absoluut gehoor. En sommige net. Dat is een enorm verschil in. Ja, juist, ja. Ik ben dus Ik zie me daarna zien verdienen. nou ja, sommigen gaan muzikaal gehoor. Ja. Elke plaat jaren ze precies, dit is goed, dat is net goed. Sommigen Nee, gaan dat net. ja. Dus daar zit echt weer verschil in. Ja. Ja. Maar daar ging ik net mee vermoeien. Nee, nou ja, klaar, maar dat Nou, vond ik ook graag om te vertellen. Ja. Dat wie in de studio mijn eerste ervaring daarmee. Dat ik echt dacht van, oké, ja, nou wist het echt me confronteren dat het wel... Nou ja, en ik bedoel, tussen de Skoda waren ik wel yes, jongen. Ja, zeker niet. En live in een feesttent gaat ook nog wel. Ja, dat is het makkelijkste eigenlijk, ja. Maar die studio, dat is wel een ander ding. Vind je Ja. het leuk of net? Of is het toch een moedje? Nee, ik vind het wel heel leuk, ja. Ja. Ja, zeker wel. Want dan wordt die stem al in, deel set en dat jazz ik heel apart natuurlijk. Ja, en ik mag er eigenlijk 12 stems jongen, dus dan dat even niet jongen. Ja, ik vind het al wel leuk, ja. Dat wel, ja. En die vent die er zit is ik wel leuk. Maar als het net zo moeilijk hebben we zelf wat dingen. Hebben we in een garage rond, dan hebben we dat zelf een garagebox op zolder, ja, maar is een apparatie en zelf opgenomen. Moest daar even basic, even goed cape. Ja. En dan zelf ik al mixed of let je hem dat dan Nee, wel? dat hebben we toen dingen, maar we hebben alles zelf opgenomen, ja. Ik is het net jaren, maar we hier op een gegeven moment een opname, best de boervrouw stafvoerder jaren. Dus, ja, dat wel. Net zo moeilijk, Joop Obama en de Presidents. En de jongen die je meer hebben we hier te gast in deze European bij Noorderwien. Druk maar naar je plan en de week wel even eens keer naar. En het is leuk om eens even te jaren natuurlijk goed mij bands als Joop Obama en de Presidents get. Want de pandemie wordt net lang, dat weer een rare tijd. Hoe ga je hem dat als band ervaren eigenlijk? Ja, Skert het ook alle kanten op of net? Of leidt helemaal stil? eigenlijk wel, ja. Te stil misschien wel. Omdat ze eigenlijk zo zeggen van je hebt alle tijd. Nou dan om naar je dingen te doen. Dat hebben we helemaal net dingen. Maar omdat het zo deer dan is. De eerste 2 maanden dan denk je van dit is wel lekker. En daarna dan komt het er net weer in. Nou, de krijgt die energie net om naar je dingen te doen. Maar ik vond het wel dreig. Hij is moeite gewoon weer op te starten in dat opzicht. Weer in het ritme te komen. Ja, op zich wel ja. De eerste optredens is dat wel moeilijk. Maar meest vond het ik moeilijk, vond ik. Ja, Maar niet eens geen afstand meer, soepen, de automatismes Nee, weer voort. Hè? Ja, ik weet net op een of andere manier moesten de meesten weer leren hoe ze feestmaatje moesten. Dat idee kreeg ik wel. Nee, maar dat is raar, maar daar is gelijk in. Ja. Want het was echt de eerste keer optredens, ja, dan doe je het weer hetzelfde kunstje als voor corona, zeg maar. Zeg je dat toch? Maar wie het, ja, niks. Ze dienen net mooi en toch een beetje terughoudend, nou, zeg ik het.
Waar steen je meestal? Tot de dorpsfeesten en de dorpskroegen? De tenten en de kroegen, ja. Ja. Dat is het meeste, ja. Een hoop bier. Ja, daar draait het eigenlijk helemaal om, ja. ja. Dat soort dat er geen bier wijzen zo. Nee, dan zou het saai feestje worden. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. Is dat het leukste wat er is gewoon? Want daar doet hij natuurlijk in het begin zelf als publiek tussen in zijn feesttent. Ja. En dat is gewoon de kick, gewoon het dak en te spelen. Is dat de lol ervan? Ja, het mooiste is, ja, tuurlijk is dat is de lol, ja. Het vetste van optreden is dat je de energie waarom krijgt die ze zelf insteekt, zeg maar. En als dat lukt, zeg maar, als zij het leuk vinden was to dorst en zij jongen daar maar mooi, ja, dan maakt het net uit was dorst. Maar doe dorst het nog wel een tijdje. Ik ben die maten natuurlijk, maar best niet tussen z'n vier dat het wist. Na een kwartier spelen van we moeten die kant op, of best niet tussen z'n vier dat het wist wanneer het publiek bij de kloorten hartst om het een plat te zitten of net? Ja, dat weet je wel, ja. Ja. Maar als we dan per se een bepaalde kant op gaan, weet ik net. Kist daarin sturen of Ja, nou, in bepaald opzicht wel. wij hingen het Maar- vanaf? Van het spelen, van de noemerkeuze of toch ik het praatje ertussen toch en die hele attitude? Ja, weet ik net. Je moet er, ik weet als ze daar wel zin in hebben, zeg maar. Maar dat viel dus wel om. Nou, ik denk van wel. Maar Is wel eens mensen soms hier? dan kom je... nou, nee, op zich net, nee. Geen Texaanse toestand dat heel dwarp achter die jongen kan. Nee, valt mooi, ja. Nee, maar het is wel een beetje... Nou ja, er zit op een gegeven moment 100 man, 200 man, misschien 500. In het uiterste geval misschien wel 1000 man van die Noors. Ja, En die willen wat van die in de band. of net. Dat ken ik, zeg maar. En Als is dat ik wel best- eens mij maken? Nou, jawel. En dan vind je het nog altijd geweldig. Maar als een publiek zegt er net daarop dat om los te gaan, zeg maar. Nou, want wij beginnen vaak wel... Wij gaan veel te beuken in, zeg maar. En dat vind ik mooi. Ik zeg altijd, het begin van de optreden me goed en het einde me goed. Wat ertussen niet zit, maakt het niks, maar dat onthouden ze, zeg ik altijd. Dus we moeten knallen in. En dan wist ik fut... Nou, als het fut... erin knals, wist ik fut dat ze het leuk vinden of net. Als ze mooi doen of net. En als ze dat net Wat doen- doet ze als ze het net doen? Hè? Wat dan? Nou, dan probeer ik het nog wel soms, maar dan ging ik net constant... Nou, dat sommigen doen dat. Die gaan dan constant van... Nou, kom even wat dichterbij, jongens. We bijten niet. Of zulke soort dingen. Nou, als ze dat net wilden, dan wilden ze dat net. Ik ben Tenminste, als- dat is mijn... Nou, als publiek had ik daar ook een hekel aan. Of dan sjocht gewoon een genre. Ik ga het net door die, hè, maar Nee, ik had volgens mij maken. Die begint ze daaronder ergeren, maar het publiek wil net. Ja, om juist. welke reden. En die begint daar dan op te praten. Of die jouwt om Ja, van nou, doe even gezellig. Of blablabla. En ik denk, ja, dat mag nog zien. Ik ik weet niet wie dat doet. doet. Ik net zei wie dat is, maar... Ja, ik vind het verschrikkelijk. ja nee, kijk, maar dan ben ik voort. Echt, Ja, op ik een gegeven ja. moment. Ik Gewoon op ging de net- dram. Ja, maar als dat zo is... Dan kun je het best nog een zin hebben. Want wij staan net te spelen en ze vinden muziek wel leuk, maar ze vinden het net gewoon... Ze willen even maar met elkaar praten als dat ze mooi jongen. Nou, Ja. dat is ik prima. Ja. Ik sta niet net elke optreden waar ik heen en voor om... Maar kies daarmee omgaan, want dat kind die als performer echt een ongelooflijk onmachtig gevoel, ja. Ja, dat kan. Mijn, Maar- wat zo van, mijn god, wat ben ik hier aan het doen? Nou, soms wel, ja. En ik mag nog horen. Ja, dat klopt, ja. Soms is dat zo. Maar Ja. dan denk je van, ach, nou ja, mooie betellen repetitie. Ja, nee, ik snap die wel, maar dat is het leven op het podium, hè? Ja, klopt, ja. Het is vaak alles of niks. En de wist het eigenlijk al van dat het publiek er is. Als er binnenkomt, dan wist het eigenlijk al. Ik weet niet wat dat is, maar... Dat Ja, want je speelt covers. ja, Begint de status om ik wil terug te krijgen welke goed is, welke niet, of net? ja, zeker. Maar ik verschil wel per publiek, maar dat weet je wel een beetje, ja. Daarom ben we nou, we zijn bezig met een nieuwe set. Ik omdat het al een nieuw wordt, nou, nieuwe bandleden en er komt een nieuwe show bij. Maar we hebben ik al een periode door we dit nou. En dan weet je op een gegeven moment van, ja, dit noemen we het net, of net meer, of dat ben we zelf kleer mooi. Nou ja, dan als het zelf net leuk noemen vindt, dan kun je het ik net overbrengen. Dus Nee, dan begint met wordt je het- eigen enthousiasme, denk ik, of net? Juist, ja. ja. Dus dan was het wel wat nice en dan... Welk nummer werkt het altijd goed? Ja, Liquido, Narcotic, nou... Ja, nou, ja, precies, dat werkt het altijd. Het zei ik nooit over het beide voor het witte, hè? Ja, klopt, ja. En ja, gewoon Asada Light en dat soort versjes. Ik zat in het ding, ja, wij doen altijd de Man van Doutzen. Nou, dat werkt ik altijd. Dat is echt een hit nog steeds, hè? Ja, nog steeds, ja. Ja. En, maar ja, van alles wat. Rock and all over the world en de zulke soort dingen. Ja, dat doet het gewoon.
We gaan weer muziek draaien. Een van die favorieten. Tonight Alive, my favorite thing. Ja. Why? Ja, nou ja, ik heb nou correct de Spotify Wrapped gekregen. En deze is toen op 2. Maar ik vind het wel een heel leuk versje. Ik heb net een speciale beleving hoor. Maar, Het is gewoon toffe muziek. ja, goede muziek. I fall at the thought of us falling apart, but I swore never to use my head before I use my heart. And you keep me breathing, grant me peace through the night, my dear. I hope your dreams are as sweet as real life, 'cause this is my favorite thing. Tonight Live en My Favorite Things. Die hebben het listje van Joram Dijkstra. Die is mijn gast. Dit is een op een. Joop Obama, ze kennen hem als artiest. Maar een band op paard vaak. Regelmatig ik in de Noorderwind studio te gast gewoon. Het is een beetje rock georiënteerd. Protocols, maar ik eigen werk zit ik er maar even bij. Nou, dat best een beetje inroegelen. Maar ik wil zeggen, op een gegeven moment wordt het serieus. En ik begreep dat het eigenlijk nog weer een stukje serieuzer wordt, of net? Ja, zeker ja. Ja, er binnen altijd natuurlijk dromen. Maar de eerste stap naar wat serieuzer is zeker wel zetten. Nou. Wat haast dienen of wat hij hem dienen? Daar ben je naar je bandleden bij, daar ben je gewoon stoppen. Ja. Nou ja, eigenlijk nou, net heel lang na de corona zei je bassist van ja, ik viel het net meer. Ik ga net de hele reden nou vertellen natuurlijk. Maar die zei van jongens per oktober ik ga naar wel mooi terug, dan heb je mijn tijd, maar dan is het voor mij wel clear. Soms is het clear. Ja, en dan hindert ik niks, zeg maar. En ik kijk tegen hem zo van misschien is het voor u ik wel verfrissend om weer naar je staat. En Het zet je even nog denken. ja, is ik zo. En want ik bedoel hij hier, ik ken heel goed met hem nog steeds, dus dat is no hard feelings. Je mag ook net de hoeven rond te slaan. Nee, helemaal niet. Maar kleer, dan ben je op zoek naar wat oors. En uw drummer die leeft van de muziek en die is heel muzikaal. Dus ja, die had ik connecties. En die kwam bij Julian Dijkstra uit. Die zit nu bij Deun van Seun nog. Dat had ik bij Tware spelen. Ik weet hoe trots dat daarop is. Dus, Goeie muzikant. ja, zeker een goede muzikant, ja. Ja. Dus, en die een keer mooi. En ja, hij zei, dit vind ik te gek. Dus, nou, die woedde wat bij. En die zei, nou, die bassistgang is vet. Hij zei, ik weet misschien ik nog wel een bassist. Nou ja, dus Heiko Pasma erbij komt. Een hele goede bassist. Echt geweldig. Dus het wordt gewoon muzikaal nou. Gewoon krijgt even een niveautje heger. En dat is... Nou, dit zijn wel professionele jongens. Ja, En zeker, dat wien je ja. misschien Dat ook ben wel. wij. Ja, maar nee. Wij zijn hobbyisten. En wij willen heel graag professioneel worden. Maar dan moet wel mensen die je daar ik in sturen. En ik denk dat zij daar ik heel goed voor binnen. Maar daarom, ik wil wel dat de band een vriendschapsband bloot, zeg maar. Ik naar de meeste... Maar wel leuk blijven. ja, wij houden van de meesten en de meesten houden van u. Zeg. Lol Maar trappen. ja, en gezellig. Ja. Maar net zo wij dat ze denken van nou, dit is wel heel serieus wat je stiet. Zo, met wel... Nee, maar je house band even, nou, ik neem maar even, investeert in kwaliteit. Om het zo maar te ja, uitdrukken. zeker, ja. En hoe nu verder? Want dan gist te zien het oefenhok zitten bij deze beide jongens. Ja, klopt, ja. Nou ja, dan ging je op zoek naar eerst naar je muziek en het al je wat om elkaar breid zie. En dan, dan komt er wel heel wat meer misschien dan het eerst ging. Want normaal weet je van, oh, is wel een leuk feestje en die spelen we. En nou met het al je natuurlijk perfect. En dat is ik wel goed. En dat, ja, toen samen van dat we ik zien aan het publiek. Probeer je altijd werken en daarom hebben we samen van dan doen we 18 december een feest om het te proberen. Ja, kijk, dat wordt de eerste keer dat je in deze nieuwe bezetting spelen zullen. Bolsa op deze manier, ja. Maar de nieuwe noemen ze direct bij. Ja, dan is alles na je, dus Gloedsman heeft geïnvesteerd in een nieuwe lachtshow, dus het wordt nou serieus. Ja, grappig wel. Ja, Ja. zeker. En wat is de bedoeling? Ja, wat je moet dienen, maar dat uitbreiden. Dus de dorpsfeesten, de Ja. festivaltjes te pakken. Ja, misschien ik dan wat boeten Friesland, dat zou ik leuk wezen. Maar ja, kleren en misschien later nog wel wat meer eigen werk in. Dat is wat meer, de festivaltjes wat meer mijn eigen werk pakken kist. Ja. Dat is natuurlijk voor een muzikant het mooiste, dat ze die eigen speel mooi jongen. Nou ja, en dan de studio in, et cetera. Het hele verhaal. Ja.
Maar goed, in ieder geval een stapje zetten. Zeker. 18 december, zitten we er voor maar eens even bij. Waar precies en hoe laat? Nou, 18 december, dan in de Nijenhaven, het dorpshuis in Lollum. En ik hier op een positief 4 uur. Maar wat blijkt, de WK-finale is dan ik. En die begint om 4 uur. Heb ik nooit besteld zo natuurlijk. Dus 3 uur in het water hier, maar die finale is te zien. Dus het komt helemaal clear. Dus meestal niet voetbal zien willen, die kennen al hier dat wel zien. En En als Nederland er net in zit, doe je hem dan nog steeds de finale? Of dan wat? lid we het wel zien, maar dan is er ook gewoon muziek. Oké. Maar als Nederland spelen, dan wordt het net het Obama-feest, maar dan wordt het Oranje-feest. Nou zo. Ja, met misschien een slechte afloper. Ja, dan mag de mensen echt entertainen. Hè? Ja, daarom ja. Dan wordt het wel heel dreig. Maar we hebben de Dat was een goede fanen bij. test voor het dadelijkst. Wat hè? Wat een goede test dan. Ja, dan helemaal. Ja, Dat was ja. echt onder de bak. Ja, inderdaad, ja. Nou, ik hoop het net. Maar kleren, dat zullen we nou wel maken. Ik heb de famer bij. Superleuk jong bandje. Die, als ik hier weer kom, dan neem ik ze mee. Dan moet ik spelen. Beetje dezelfde sfeer? Ja, wel wat oors, hè. Maar echt, 3 jonge jongens. Ik ben er net zo lang bij, maar superleuk. Dus dat is echt wel wat fijn. En DJ Alderfuck heb ik erbij. Dus die sluit lekker aan. Dus ook in knallend de door uit. Ik ben heel benieuwd. Goed, 18 december zit in de boeken. Wolf net mijn finale. Wolf Ja. net mijn oranje. We zullen het al eens zien. Daarom. Bloedt het gewoon Joop Obama en de presidents? Eerst wel, ja. Ja, Want dat is wel een naam intussen. zeker ja. Ja. En we hebben, nou ja, soms denk je van met Obama de favor en alleen de presidents, maar nee, we hadden eerst zo, ja. Joop en de presidents ken ik nog. Nou, dan Joost beneden de Gil, dan kondigen we die voortaan samen. Maar Ja. ik hoor nog even op Joop, Obama, de presidents. Juist. 18 december, Lollum. Zeker. Nou, dat, Allemaal welkom. Ja. Kaartjes bent te kopen bij mij op Facebook of Instagram. Ah, dat komt altijd goed. Zeker. In ieder geval leuk dat je A, we heel erg actief binnen. En B, er een stap bij door. Het waren leuke muzikanten erbij. Julian Dexter, Kink ik goed. Ik denk dat hij een goede set met die Hurst. Ja, absoluut, ja. Of er is een soort succes. En dan mag je maar eens even in de studio. Je komt er maar eens even wat jaren. Ja, dat zeker, ja. Maar dan wel mooi nij eigen werk. Daar hokt hij hoor. Ja. Daar heb ik altijd wel zwak voor. We draaien nog hier een plaats. Paramore en Looking Up. Waarom Ja. deze? Nou, ik zag eigenlijk eigen werk. En ik weet net al die horen zeggen van dit mag zeggen. Maar dat maakt me niks, want ik ben altijd eerlijk. En Paramore vind ik gewoon zelf hele vette muziek. Dus deze maakt de set nog in? Nee, nou, daar komt hij, zeg maar. Ik vind dit gewoon een hele vette plaat. En dat intro vind ik heel vet. En ik zei altijd van, we maken nou wat boer en rock. En dat is prima. Dat vind ik leuke muziek. En het werkt. En dat is, dat is top. Maar ik zou wel altijd nog een keer een plaat maken met muziek die ik leuk vind. En dit intro vind ik top. Dus ik zou even plakken. We maken dit intro gewoon af iets wat erop lijkt. Gewoon in dezelfde genre. En daarna maken ze een compleet nieuwe nummer. Maar we zijn bezig met een plaat waar een soort van dit introotje inkomt. Dus ja, soms met een beetje wat jatten, toch? Ben je het goed gejat? Nou, slecht bedacht. Nou, sorry. Nou? Ja, mooi dat is de wierst. Succes. Ja, Tot in de televisiestudio. En succes op de 18e. Tof dat is de wierst. Nogmaals, Joop Obama en de presidents. En we draaien dit nummer dus vanaf het begin. Want met de intro goed. Ja, die intro, ja, dat geeft het helemaal. dat geven we net nog in de lul. Dus nee, zeker niet. ik hou me stil.